Het was 2 keer een bijna volle zaal in de Schouwburg Venray. Hier werden namelijk de Venrayse voorronde van de nationale voorleeswedstrijd gehouden. De wedstrijd werd georganiseerd door schoolkampioenen streden in 2 groepen om de titel lokale voorleeskampioen en 2 plekken in de regiofinale op zaterdag 19 maart. 's Ochtends werd Isa Jans van der Hommel als winnaar uitgeroepen en in de middag kwam Janne Niele als sterkste uit de bus. Vandaag is Janne. En voor Janne was dit een hele verrassing. Janne, proficiat. Had je het verwacht? Nee, mijn klas had het wel verwacht, maar ik zelf niet. Ze waren allemaal heel erg goed. Dus. En hoe vond je bij jezelf gaan? Winnares Janne las voor uit Water van Zout van Betty Elias. En zo, maar ja. Ik ga voorlezen uit... Nou goed, echt boven verwachting. Ik vond het een hele leuke ambiance hier in de Schouwburg. En er waren veel goede voorlezers, dus het was een leuke wedstrijd. Ja, Ja, want het niveau was heel hoog dit jaar. ja, ik vond het niveau heel hoog. Vooral vanochtend vond ik er heel veel goede kandidaten tussen zitten. Vanmiddag ook, maar in de middag merk je altijd dat kinderen, de concentratie wordt minder als je een hele lange dag al gewerkt en gezeten hebt. En dat heeft zijn weerslag op de zaal, heeft ook zijn weerslag op de voorlezers. Dus die hebben het een tintje zwaarder dan in de ochtendploeg. Maar er zaten hele goede voorlezers bij, ja zeker. Omdat ik me er heel erg in kan inleven en ik vind het ook een heel mooi boek. Knippert met haar ogen tegen het licht van de gang. Isa en Janne hebben nu maar een korte voorbereidingstijd op de regionale finale. Die is namelijk al volgende week zaterdag. Rond te draaien. Zijn gestreepte pyjamabroek slobbert over de grond. Het is een heel mooi boek. Het gaat over een jongen waarbij de vader is overleden, een auto-ongeluk gehad en hij laat zijn leven eigenlijk zien in een boek. Dus wel heel erg mooi. Ja, een heel emotioneel boek ook. Ja, ook. Het was wel even zo van wow, dat je dit, ja, laat maar zeggen, meemaakt als je dat hebt overkomen. Dat is wel heel erg... Hoe kwam je erbij om juist dit boek te kiezen? Nou, ik heb in de klas ook voorgelezen en op school dan. En daar heb ik ook dit boek gedaan, alleen een ander stukje. En dat vonden ze ook wel heel erg mooi. En toen dacht ik vind het boek zelf ook heel erg mooi. Dus dan doe ik Het dat. geheim van een goede voorbereiding? De kerstverse kampioen wil het graag delen. Deze 2 winnaars gaan door naar de regionale ronde op 19 maart in de Bie in Venray. Samen met 3 kandidaten van de Horsterrondes. Daar waren meer scholen die deelnamen, dus daar waren 3 voorrondes. Dat zijn 5 kandidaten van BiblioNu. En die treffen daar kandidaten van BiblioPlus, dat is de regio Boxmeer-Gennep. En samen wordt daar de regionale ronde. Voor de 5 lokale winnaars longt dan 19 maart tijdens de regionale finale mogelijk nog een extra prijs. En daar komt ook weer Eén van hen uit. kan namelijk Daar heb ik heel erg veel zin in. kinderboekenambassadeur Ik zie er worden ook van echt, BiblioNu. ik kijk er ook echt naar uit en ik ga daar ook mijn best doen en dan kijken waar ik kom. In het midden van de kamer rond te draaien. Zijn gestreepte pyjamabroek. Op school heb ik heel goed naar de tips van de vakjury Er komt extra openbare verlichting aan de Berkenstraat tot aan de gemeentegrens. Er is besloten tot het omzetten van avond- naar nachtverlichting rond het centrum. En wat vond je het Waardoor moeilijkste? meer Vond je het moeilijk hier lantaarnpalen de hele nacht bij een blijven hele branden? zaal vol met publiek voor Mogelijk te wordt lezen ook of de viel het wel verlichting mee? aangepast in Veel de al mee. Het straten was naar meer het dat ik heel centrum. erg zenuwachtig was. Dat ik een beetje van dacht, Voorkomen oké, moet worden dat de nou asielzoekers gaan wandelen langs de druk bereden ja, Ooienseweg dat ik zonder wel. voetpad. De AZC-bewoners worden gestimuleerd de veilige route via de achterkant van het park te nemen met gebruik van de verkeersoversteekplaats. Ja, we staan binnen om 4.